Dit is de knibbel van Jordi van Delen. Hierin zit de kruisbaan die hem boeten spul zet. Het is de reden dat hij hem de oude man 4 keer weeks melden had bij de fysiotherapeut. Ik heb een aardig abonnement hier aangeschaft. Van Delen is een vers duo met fysiotherapeut Emiel Rosendaal. Together werken ze keihard aan het herstel van de verdiegener. Ik kon Emiel al wat langer en gelukkig is de band goed tussen ons. Dus de vertrouwen is er ook en dat is alleen maar goed dat je die hebt. En dat is het ook een prettige werken en dan is het ook fijner dat je hier kan komen, zeg maar, en dat je goed samen kan werken. Ja, en dat is ook wat ik wel waardeer in Jordi. Dus dat zeg ik, mentaal sterke jongen, maar dat zie je ook in het veld. Hè. Een jongen die altijd gaat. Dus hij pakt het ook wel heel snel weer op. In september 2018 rekkert Van Delen blessure. Het is net te begrijpen, maar hij speelde door de wedstrijd gewoon uit. Wie er een scoorde kruisbaan had. Bij de meeste voetballers de voorste afscoren, is het bij Van Delen de efterste. Dus als we hier een model hebben, dat kan je zien dat de kruisbanden hier in het gewicht zelf lopen, de meniscus lopen eromheen. De voorste zit hier al los, die zit hier en de achterste zit echt vast in de knieholte. En die geeft dus zeg maar stabiliteit naar achteren toe. En bij Jordi kan je dat ook heel duidelijk nog wel zien, dat er speling nog wat op zit. Als je hem in deze stand hebt, je drukt hem maar eens rustig naar achter toe, dan zie je dat hij nog veel makkelijker naar achter toe kan gaan. Als we dat bij deze knie zien en we drukken hem naar achteren, dan is die speling veel minder. Rosendaal en Van Delen doen verskate oefenings. Net alleen om de beruchte knibbel weer beter te matchen. Eén vloeiende beweging zijn, Jordi, en gelijk uitstappen. Hè? Dus je pakt gelijk de... De vraag is wanneer het Van Delen zijn rentree matchen kan. Hij hoopt het zelfs op dit seizoen, maar de realiteit liep het oors. Ik denk dat zijn knie eraan kan en zijn mentaal kan niet ook aan. Alleen het spelletje zelf is even anders. Hè? Dus de kans dat je dan weer spierblessures krijgt of in de lies of in je bovenbeen, hamstrings, ja, is ook weer, ligt ook op een loer. Dus wij hebben ons eigenlijk meer gericht op volgend seizoen. Lekker. Nou, zo revalideren wij en brengen we deze jongen terug. Yes? Dan naar het Cambuurstadion, want het hudde werkje bij de fysio is deze week belenen. Voor het eerst mij Van Delen op de training weer alles meedwaan. Het is daarom voor hem een bijzondere week. Ik heb de laatste test gehad in het ziekenhuis bij de specialist. En die heeft eigenlijk groen licht gegeven dat ik weer alles mag doen. Dus het was eigenlijk een lekker gevoel, bijzondere week. Dus ik kan weer volledig alles doen en dat is mooi. Nood hij bij mij trainen kan, denkt hij nog wel eens waarom in de eerste fase na zijn blessure. Dat wie een zwiere tiert. Ja, in het begin heel eenzaam natuurlijk. In het begin kon ik niet bijna niks doen. Ik zat in een brace de eerste 6 weken. Ja, dan zie je al die muren op een gegeven moment wel op je afkomen. En dan denk je van, ik wil eindelijk een keer lekker naar buiten. Ook al is het slecht weer en regent, daar stormt het. Maar mij maakt dat niet uit. Ik wil het liefst gewoon lekker naar buiten, het veld op. Fysiotherapeut Rosendaal zei het al, maar ik ben Cambuur binnen ze voorzichtig mee Van Delen. Ze lezen hem geen druk op om heel gauw weer om te komen. Nou, ik vind dat je dat niet moet doen, zeker bij zo'n blessure niet. Dat je daar ook op een goede manier voorzichtigheid in moet betrachten. Maar goed, als de mogelijkheid er is, dan gaan we het ook wel doen. Maar dan is het ook wel duidelijk dat het ook echt verantwoord is. Het mat verantwoorden wezen. Datzelfde geldt voor het gevoel van de Zuid-Hollander. Hij moet het in de holle ekkel ontwarren om wedstrijden te spelen. Benauwd wezen kan het, al wie je dat in het begin wil. Vooral de eerste paar trainingen toen je weer op het veld stond. Als je dan bijvoorbeeld een rondo meedoet of een paastrappen. En dan denk je van ik voel wat in de knie. Maar op een gegeven moment, dat hoort er bij die momentjes. Dat heeft de arts ook gezegd. Op een gegeven moment ga je ook wel pijntjes krijgen. Maar daar moet je gewoon overheen kunnen zetten. De knie is goed, dus er kan niks meer fout gaan eigenlijk. En, dus ja, op een gegeven moment moet je daar gewoon overheen zetten en vertrouwen winnen. En dat krijg je door veel te herhalen en veel te trainen. En dus ja, dat gaan we de komende periode doen eigenlijk.